Groenschrooplein is een schrooplein vol met uitdagingen. Overal groen, water, boomhut, plekken die uitnodigen om te spelen, maar die niet al van tevoren zijn ingevuld. Dus je kunt op een boomstam klimmen, je kunt er onderdoor kruipen, je kunt er taartjes op maken. Dus het nodigt uit om te ontdekken en te spelen. En het nodigt ook uit om je te verbinden met de natuurlijke omgeving. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind dit geen schoolplein meer. Het lijkt meer een soort buiten natuurdoelpark, zeg maar. Ja, dat is nou eigenlijk precies wat we willen. Wat we heel graag willen is dat de kinderen wat ze binnen doen, dus daar halen we de wereld naar binnen. Dat ze zich verbinden met de wereld om zich heen. En buiten mogen ze helemaal hun eigen gang gaan en dat op hun eigen manier doen. Wie denkt dat de kinderen alleen maar met water en zand spelen? Natuurlijk wordt er ook gevoetbald en op het duikelrek gespeeld. Maar voor de schoolkinderen is dit groene schoolplein toch wel helemaal geweldig. Dat het heel mooi groen is en ook omdat je er heel veel lol in kan krijgen. En wat vind jij het allerleukste om te doen hier? Nou, in die boom daar, daar is het heel erg leuk. En jij, wat vind jij het allermooiste om te spelen op het schoolplein? Nou ja, ik vind het ook heel leuk in de boomhut en dat we hier hutten mogen bouwen. En hoe was het oude schoolplein? Nou, dat was wat. Daar was niet zo groen. Dat vond ik wel minder leuk. Ik vind dit wel echt super leuk dat het nu groen is. En jullie zijn een vrije school. Ik vind dit ook echt wel heel erg bij een vrije school passen. Maar nu zegt de provincie, luister, alle 500 basisscholen in Overijssel moeten zo'n groen schoolplein hebben. Als u dat hoort, wat denkt u dan? Daar word ik ontzettend blij van, want daar geloof ik heel erg in. Daarom hebben we ook gezegd van dit plein is niet alleen voor onze kinderen. Maar we willen graag de hekken weg en dat alle kinderen uit de wijk hier komen spelen. Want dit gun je gewoon alle kinderen. En daar wordt de wereld beter van. Hoe meer groene schoolpleinen, hoe beter dat is voor de wereld.